Zo, dit wapen schiet wel echt zo ontiegelijk lekker en fijn en alles klopt gewoon. Oh, ik was net op tijd. Jammer, gozer. Yo guys, tof dat jullie weer kijken naar een gloednieuwe video op mijn kanaal. Voordat de video begint, wil ik even aanraden om mijn code te gebruiken in de iShop. Die staat hier namelijk, code VTorben. Mocht je mijn code gebruiken, volg me dan even hier op Instagram, @VTorben, en stuur een fotootje naar mij door. Dan zet ik dat in mijn story of haal ik dat een keer in een video aan. Ik heb vandaag natuurlijk weer een challenge, want ik ben Torben en ik heb letterlijk elke video altijd een challenge voor mezelf. Want dat vind ik gewoon leuk om te doen. Nu is het vandaag zo dat ik de challenge heb om alleen loot te pakken van die kisten van Hinchmans. Dus die grote lange kisten van Hinchmans. Ik heb geen idee of ze die per se een naam hebben. Maar dat wordt het voor vandaag. Vond je de video leuk? Vind je de video leuk? Doe dan een blauw duimpje omhoog. Laten wij voor de 4000 likes zijn. Ik weet dat dat mogelijk is. En dan zeg ik nu, let's go. Alright, nu was mijn plan om eerst daar naartoe te gaan. En dan door naar dat meer. Omdat ik weet dat daar twee van die boxen liggen. Ik wil niet te makkelijk naar al die plekken gaan. Want ik weet dat daar ook van die boxen staan. Maar nee, ik ga het op een andere manier doen. We gaan daar landen. En kijken of daar bijzondere loot in zit. Ik weet dat in die achterste zit dat speciale SMG gun dingetje. Maar ik weet nog niet zo goed wat ik daarvan vind. Dan moet ik hier als goed naar beneden. Oh, wacht. Ik doe het eigenlijk nu al fout. Dit mag ik dus helemaal niet pakken. Ik ben goed. Ik ben friendly. Friendly. Dat dacht ik. Alright. En als het goed is, zit hier beneden. Als het goed... No! Huh, wacht. Waar staat dan dat? Ik mag dit ook niet. Waar is dat ook alweer? Hier ergens, toch? Oké, misschien ben ik in de war. Ik mag hier ook eigenlijk niks uitpakken, maar ik wil hier gewoon de wapens van. Oké, dank je. Hier dan. Oh, ik kan deze gewoon open... Huh? Wacht. Help. Oh, hier. Hier. Dan hier beneden. Ik weet het niet meer. Huh? Hierboven? Ik heb het eindelijk gevonden. Holy shit, hoe erg ik in de war was, slaat helemaal nergens op. Nee, dan... Ja, oké. Letterlijk hier beneden dan. Mijn god, ik heb het gevonden hoor. Het duurde even. Hey, mines. Oké, wacht. Dit. En mag ik deze niet? Ik mag de miniguns niet oppakken. Oké, wacht. En nu dan? Nou, wat kan ik ze wel oppakken? Oké, nou moeten we eigenlijk meteen door naar... kan ik... Wat gebeurt als ik hierin ga? Hierheen. Oké, ik kom echt gewoon weer op dezelfde plek uit. Jongens, is dit een grap? Word ik hier in de maling genomen? Oh, ik denk al. Oh, ik dacht dat dat... Zo, dat huis daar hoorde te staan. Dus ik was echt zo van... Huh? No. No. Maar gelukkig, winst. Oké, nou moet ik eigenlijk naar achter die telefooncel. Want ik weet niet of deze guys dit pakje ook goedkeuren. Keur je dit goed? Je hebt in ieder geval wel... Je had gewoon een heavy sniper. Ja. Ik ben al onderweg. Hopen dat daar dan gewoon een heavy sniper in zit. Alright. Ploep! Even gangstertje worden. Ja hoor. Kijk, en nu denken jullie allemaal... Huh? Dat denken ze nou. Toch! Dat dacht ik. Ja, hier. Ik ken er gewoon één. Het... Huh? Huh? Nee. Wat gebeurt hier? Wat gebeurt hier? Moet ik nu... Poging 2. Gaan we dit keer wel normaal doen, jongens? Ja, dat dacht ik. En wat zit erin? Oh, een gouden heavy assault rifle. Oké. En nog meer minis. Ik kan die minis weer niet oppakken. Wat is dat toch? Oh, ik heb al... Ben grappig. Ik had al genoeg. Hey, we hebben een bot. Zo, dit wapen schiet wel echt zo ontiegelijk lekker en fijn. En alles klopt gewoon. Can you not? Er schoot nog iemand op mij. Yo, ik heb een kampvuurtje nodig. Ik weet niet waar ik die kan vinden, maar als iemand weet waar... Then please let me know ASAP. Oké. Oké. Oké, bye. Ik ga even naar die
Volgens mij staat daar een kampvuur, toch? Laten we er in ieder geval even met z'n allen vanuit gaan. Update, hier staat geen kampvuur. Dat is mooi kut. Oh, daarachter staat er ook één. Ja, jawel. Ik heb nog wel... Ik weet nog wel iets van dit spel. Mijn god, het duurde me echt een uur voordat ik het heb gevonden. Maar I got it. I got there. Sorry. Ik wou net zeggen, nu weet ik dat hier net nog iemand was. En die is er nog steeds. Maar hij is daar binnen. Nu gaan wij stiekem doen. Goed, dus ga je dadelijk daar beneden die kist looten. Loot maar. Er ligt daar beneden een kistje op jou te wachten. Goed zo. Hak naar beneden. Hak naar beneden. Wat de... Oh, ik was net op tijd. Jammer, gozer. Helaas mag ik niks van jouw loot pakken, maar... Lekker. Heerlijk. Heerlijk. Boem. Nou kunnen wij een beetje scouten. Hier zal niemand meer zijn. Kijk vanuit. Dan zou ik dus in principe gewoon nog de loot kunnen pakken van... Really? Ik ben net wezen scouten. Oh mijn god, dit is ook weer zo'n editor, daar word je echt niet goed van. Dat doe ik ook allemaal. Oh god. Huh? Maar waar zit hij dan? Oh, hij zit daar nog steeds. Oh, hij edit. Nee, weet je wat? Nee. Hoe snel hij edit, ik moet iemand anders moet hem killen. Ik heb het gevoel dat ik niet de uitverkorene ben om dat te gaan doen namelijk. Zou dat kunnen kloppen? Weet ik wel zeker dat dat klopt. Ik ben hiervoor niet de uitverkorene. En dit haak ik vaker aan, hè, jongens. Als je ziet dat iemand beter is of... Ja... Waarvan je gewoon denkt, ja, dit ga ik niet winnen. Dan ga je gewoon weg. Zo simpel is het. Ik heb er gewoon geen zin in. Oh, die drops open. Kijk, ik ben gewoon heel erg benieuwd. Nou, zou deze speler kunnen spelen? Ja of nee? Nou, ik weet het niet. Nou, dat valt volgens mij nog wel mee. Nee, je gaat niet... Kijk, en dit kon ik ooit wel gewoon goed, maar ja, niet meer, zeg maar. Maar waar is hij nou geland? Oh, hierachter. Hey. Oh, hij heeft de... Zo, oké, dankjewel. Heerlijk! Wat heb je nog meer? Nou ja, ik mag het niet pakken. Het is niet de loot van zo'n... Box. Oh, daarachter launchpad ook nog iemand. Ga ik toch even stiekem even loeren, of niet dan, hé? Hey? Ja, daar. Oh, hij is... Oeh, hij is uit de lucht geknald op 160 meter. Dat is een goede aim, dat kan ik jullie vertellen. En daar zweeft iemand door de lucht. What the fuck? Ik zweer het dat hij aan het zweven was. Zou hij me gezien hebben? Ik denk dat hij namelijk de guy is met een goede aim. Denk ik. Oh god. Oh god. Oh god. En dat is die enge guy met die edits. Oh nee, dat is weer iemand anders. Of hij heeft in ieder geval zo'n pakje aangetrokken. Ik ga gewoon even van een bergje toekijken. Wie ben ik om dat niet te doen? Je bent nu op mij aan het aimen. Oh, je zie je wel, is het hem? Dat is hem wel. Is hem gewoon. Is hem gewoon, jongens. Kom maar. Hij staat daar. Heel mooi. Maar er moet daar nog iemand zijn, toch?
Nee! Hij heeft me ook gewoon nog. Maar is hij ook dood? Of is het... Nee, ik ben er iemand anders gekild. Nee, of hij heeft het wel overleefd. Of niet? Hij heeft overleefd, hè? Ja, maar die guy die was ook al zo knijtergoed, jongens. Ja, sorry. Ik wil jullie wel heel erg bedanken voor het kijken naar de video. Challenge lukt niet altijd. Doe niet van blauw naar omhoog. Abonneer je beneden op mijn kanaal. En check natuurlijk de vorige video uit. En zie ik jullie morgen weer om 7 uur bij een gloednieuwe video, jongens. Later.